We staan hier op een bouwlocatie van een nieuwe brug die achter over het Twentekanaal zou komen. En daar heeft helaas een bedrijfsongeval plaatsgevonden. Bij dat ongeval zijn helaas 2 slachtoffers te betreuren en 2 mensen zijn zwaar gewond. Vreselijk. Onze gedachten gaan ook uit naar de familie, de nabestaanden. Heel verschrikkelijk. Dat wordt allemaal nog onderzocht. Daar komt de inspectie voor. U kunt wel begrijpen dat ook de werknemers die hier verder aan het werk waren enorm geschrokken zijn. Die worden momenteel opgevangen in de kantine van het naastgelegen bedrijf hier en die krijgen daar de nodige hulp. Nu zien we hier een hijskamer met een gebroken kabel. Dat duidt op dat het mogelijk daarmee te maken heeft gehad. Hè? Dat het daar mis is gegaan. Kunt u daar iets over vertellen? Nou, dat is inderdaad mogelijk en dat zal uit het onderzoek naar voren moeten komen. Want wat ziet u als u dit ziet? Wat zijn de soort aanknopingspunten die u op dit moment heeft? Er is weinig over te zeggen. Het enige wat ik zie zijn die brugdelen en dat er één scheef ligt. En wat er nou exact gebeurd is, dat moet onderzocht worden. Wij kwamen hier omdat dit een hele mooie klus is. Er wordt hier een brug gebouwd en vandaag was de dag dat we echt zouden gaan zien hoe die brug zou worden. Dus vandaar dat we hadden bedacht, dan gaan we hier de hele dag staan kijken. Er komen vast mensen uit de omgeving ook kijken. Dat gebeurde ook op het uitzichtplatform daarachter. Dus wij stonden daar op een gegeven moment, ik samen met de fotograaf en die mensen uit de buurt daarbovenop, echt te genieten van wat een gigantische klus, wat mooi om te zien. En precies op het moment dat we het erover hebben, horen we ineens iets knappen, een donder. Ik weet het niet precies. Die boog die echt hoog in die takels hing. Die hing echt aan het hoogste punt om vastgezet te gaan worden. Die zagen we ineens losschieten deels, kantelen, enorm hard heen en weer zwiepen. En het is een gigantisch ding, zie je dan nog meer. Die zwiepte zo hard heen en weer dat hij verder losschoot en toen met donderend geweld naar beneden lazerde. Maar we hadden net daarvoor gezien dat er bouwvakkers omhoog waren gegaan naar dat hoogste punt om juist te zorgen dat ze de boog daar vast zouden kunnen maken. Die zagen we naar beneden vallen.